Mijn naam is Timo Arts. Tijdens deze OSV laat ik een ademhalingsonderzoek zien. Ademhalingsonderzoek bestaat uit costovertebrale expansie op 4 punten, gevolgd door rib motion op 3 punten. En vervolgens ga ik met mijn patiënt Joris ACBT ademhalingsoefening uitvoeren. Nou, Joris, mag je even komen staan. Ik ga nou op 4 punten ga ik jouw omvang meten, zowel tijdens inadem en tussen uitademing. Het verschil tussen de in- en uitademing bij een gezond persoon is tussen de 3 en 7,5 centimeter. Ik heb bij de 4e intercostale ruimte en bij de 10e rib heb ik eventjes een puntje neergezet zodat ik weet waar die zit. En de oxel en de tepellijn, ja, die kan ik gewoon goed vinden. Nou, ik ga starten met de oxellijn. Mag je even je armen inderdaad omhoog doen. Langs. Oké. Ja. Oké. Mag je nou helemaal inademen? Oké, prima. Alles vast. Oké. Dit is 102 centimeter. Dan mag je volledig uitademen. Oké, dus bij de uitademing was het 93. We gaan naar het tweede punt, naar de 4e intercostale ruimte, dus tussen de tepel en de oxellijn. Ja, nog nu hetzelfde doen. Oké, dit is 100 centimeter. En nou helemaal uitademen. Oké, dan komen we op 91 centimeter, dus zelfs bij allebei meer dan 9 centimeter verschil. Gaan we verder met de tepellijn. Oké, prima. En helemaal uitademen. Oké, de laatste is bij de 10e rib. Hier een keer ook goed blokkeren. Ja, gaan we hier hetzelfde doen. Ademen in. Yes. En helemaal uit. En dat is weer een ruim verschil van 7 centimeter. Gaan we nu verder met de rib motion. Mag je plaatsnemen op de bank. Beetje zo comfortabel. Ik ga op 3 punten meten. Ik begin bij de upper ribs. Mag je nou gewoon nu inademen. Iets mogelijk. Ik voel geen verschil met bewegelijkheid links en rechts. Ga ik naar de middelribs, aan de zijkant. Plaats mijn handen onder de oksels. Mag je weer inademen. Ja. En weer uitademen. Hier voel ik geen verschil, doe nog een keer. Als laatste gaan we naar de lower ribs, dus naar de onderzijde. Mag je dus weer. Ja, prima. Let hierbij wel op als het bij een vrouw is dat je je handen ook goed onder de borst plaatst. Joost, nou gaan we een ACBT doen. ACBT-cyclus die wordt voornamelijk gedaan om eigenlijk sputum uit de luchtwegen te doen verwijderen. Dat kan de patiënt gewoon zelf doen, meerdere keren per uur wanneer er sprake is van slijm in de longen of in de luchtwegen. Mag je iets rechterop zitten? Als je hoe rechter je op zit, hoe beter de ademhaling gaat. Mag je starten met eerst gewoon 3 keer gewoon rustig in ademen. Gewoon een normaal tempo zoals je normaal ook doet. Ja. 2. De laatste keer. 3. Ga nou 3 keer vasthouden, dus adem in en hou vast. Hou vast. 3, 2, 1. Adem uit. Doe nog 2 keer. Adem in. 3, 2, 1. Adem uit. Doe nog 1 keertje. En ondertussen pak je nou alvast je hand voor je gezicht. Dan gaan we nou deze alsof je een spiegel ziet.
Ja, herhaal het nog 2 keer. Oké, en nog 1 keer. Voel je dat er nou iets van slijm omhoog komt? Als je neiging hebt tot hoesten, dan doe maar gewoon rustig aan je stem. Nog maar een keer. Nou, op deze manier kan dus de patiënt gewoon slijm uit zijn long- en luchtwegen verwijderen. Dat kun je gewoon afvoeren in een klein bakje. Dat kun je gewoon meerdere keren per uur uitvoeren. Dit was mijn handje voor die